Hello and welcome back to the channel. Massimo Mini VIGGY and I make car reviews, mostly of Yiddish. The handige car was going to reviewen is not the usual car. But laten we doen hebben met de keys van de car. So deze are the keys van de car. Not the usual. And deze is de car. So laten we doen even van de front. Headlights, de grill. Erover lijkt dat een farm plate eraf. Zat daar metal bumper. Zie even in de hood. Riekt men deze twee clips. En deze is de engine. Zie maken de clips. Deze zijn de blinkers. En de blinkers met de lights arbeiden. Dan gaan we de tires. Hier komen de shock absorbers. Deze is de zaad van de vehicle. En deze is de back van de vehicle. Ze komt met dat spare tire. En ze komt met dat spare gas tank. Around te leggen gas. This is the passenger side van de vehicle. The blinkers is on. This is the right side. In de richters to the left side. En dezelfde zaak doen in de back. Kan men zijn door de blinkers. Blinken, brake lights en reverse lights. Arbeid. En beide zaken. Oké, laten we ze gaan aanzetten. Oké, ik ben 6'2 met Chier. So, zeg maar geworden van een adult wie meer. Ik weeg 207 as of this morning. Okay. So this is the steering wheel. Ze komt met twee side view mirrors. Het is aanbijen als een shadow vallen. Deze is de windscreen. En deze is de dashboard. Nu laat me eraan de key. Doe vaste de gears. Between neutral, drive and reverse. So do dry gears. So by the steering wheel, do as a handle. This is the handbrakes. The parking brake. This is our gear. Do the brakes. We houden een vies en draußen. Wel, ik heb riesige vies. So we gaan starten de vehicle. Ongezien. We richten daarop de handbrakes. En dan richt daarop. Nu kan we zijn. Eindigen. Met daarop rollen doen we net. Dan gaan we in de shooten. So jetzt is auf neutral. Wenn man richt daarop. Eindigen. We müssen driven met mijn linker vies een beetje. Wenn man richt daarop de clutch, gaat het eerste gear, tweede gear en dritte gear. En also downshift man auch het. Man gaat noch einmal ins neutral. En man gaat darauf in ganzen ist es reverse. Alright? Let's get into it.
So, das fuhrt sehr schnell. Es ist ganz Geschmack. Es ist ein Golfcar slash Lawnmower. Das ist die kleine Version. Es ist eine größere Version von dem. Das ist der kleine Bruder. Der kleine Jeep. Alright. And let's go.